de liefde voor sport in poëzie en je leven op schrift. Het draait Joen daar al hier om taal. Vooral om deze tafel. Annemarije Bloem is er weer met een vaste risping taalnuvaardigheden. Douwe Keizer die beschreeuwt zijn leven als directeur van de Frieslandbank. En in de tijd wie dat waarin een feestjoen waard van 20 miljoen goenen. En dat kostte de bank haast de kop. Goejoen, dit is bient op de dag dat de liefde van de sport vongen wordt in spandoeken, sprekoren en versjes. Dichterbij, maar vol op een afstand. Praat wat zien, het komt stap voor stap. Ik voel als een blok, ik eet uit in hand. Het wist in me, alles goed. Ik zweef het vielde, sterk en zoet. Kan als een pepepe zonder land. Licht en lieden van een groen. Ja, dat wie soldaten mooi een ode aan Epke Zonderland. Is dat wat je bedoelt, Onne Dijkstra? Ja. Je willen alles wat om het voetbal of om de sport heen vangen? Ja, dit is het eigenlijk wel, ja. Nou, dan ben je klaar. Nee, dat mag toch volle mee dan. Nou ja, we kunnen ook leren. Als mensen de sfeer van dit filmpje, van dit lied oppakt, hè, dan weet je waar het om gaat. Ja. En dat is precies wat we hebben. Ja, want wat lezen ze uit? Jo willen een soort van dichtbondel ha? Of een Ja, ik dacht dat met Arne Popkema en we zieken om sportpoëzie. En het gaat niet alleen over voetbal, het gaat niet alleen over rijden. Elke sport, keert, schaken, vierlepen, wat je maar willen. Er zullen altijd mensen geweest die een bepaald moment of een bepaald persoon dat zal niet druk maken dat ze dat op schrift zetten willen en daar een gedicht van maken willen. Ja. Vaak is het niet eens publiceren, soms ik wel. En wat wij bezieken is om al die gedichten boppen wij te tellen. Ja, dus mensen kunnen dat naar je opsturen, ja. Maar dat kunnen ze gewoon in zin wezen of een spreekkoor of wat dan ook. Een gedicht kan heel kort wezen. Ik heb hier van Nico Scheepmaker, dat ik het voorlezen mag. Ja, zeker. Ja. In de naam van de Vader, van de Zoon, van de Heilige Geest. Abe. Abe. Ja, om de geweldige voetbal. Komt er ook bij in wat boppen als het stinkt om sport? Nou, als ik denk aan gedicht, aan versen, dan denk ik aan een festival. Daar krijg ik maar mijn leerlingen van Boogman om Aidien. En die band die dragen dus haar een gedicht voor. En daar zit ik een heel soort sportgedichten bij. Sport is een soort emotie. Eigen maken gedichten? Nee, ik ben net eigen makken, maar dat zijn de gedichten die de leerlingen kiezen kunnen om voor te dragen bij festivals. Ah, de sport, ja. Dus ik zeg, sport is vanzelfs emotie. Sport spreekt ons, spreekt de band, dus ik hoor. Het favoriete gedicht wie voetbalfamke. Voetbalfamke? Ja. Ja, super. Ja. Super, dat is een famke dat zelfs voetbal is. Want ik geloof net dat het mezelf voor de geest zit. Nee, het is een nijvers is het. Het is een ja, precies. Maar wij hebben eventjes ontziekje West. Nou, wat inspiratie. Ja. We hebben een paar spandoeken. Bij het rijden, hè? Dan ben je er heel creatief. Ja, Ja. Dit. Iets vol vertrouwen. Ja, wij een feest bouwen. Of willen wij een feest bouwen? Ja, vind je deze? Nou, ik zou zeggen, gedichttechnisch markeren. Oké. Nou, Rintje, als het even kan, 3 keer goud daar in Japan. Ja, nou, dat soort dingen. Ik het vorige spandoek trouwens, hè. Want we zien net literaire kwaliteit. Oké, vast. gelukkig. Het is heel mooi dat het erbij is. Ja. Maar het gaat dus vooral om de emotie die erachter zit, om de creativiteit die erachter zit. Dus mensen die hebben thuis zitten en die hebben nijtacht door een spandoek. En die hebben een tekst maken en het op de spandoek zetten naar mij nou. Dat is meer dan genoeg. Ja, hoe voel je die dan van Rintje, ik wil van jou wel een kindje? Die is toch ook wel heel bekend, hè? Ja. Ja, nou, had ik net als hartstikke daarbij staan, dan vind ik het wel best. Keizer, Jos zit er te scoren. Is dat Nee. te plot? Nou ja, wat ik vroeger bij het voetballen en kaatsen uitsloeg, daar wil ik niet aan herinnerd worden. Een taal, maar ja. Maar er wie ik nog in van Tony de Jong, die misschien nog wel wat groffer. Toen hier ze kreeg in de Playboys die Tony, wat heb je een mooie opening. Zo dat er tussen kinderen? Nou. Ja, ik heb al die voel op internet. Sorry. Ik snap het altijd. Ik laat het lachen achterwege. Dit is maar dit stier is op een spandoek. Ik vind poëzie. Jij vindt poëzie? Ik vind poëzie. Oké, nou gelukkig. Ja. We hebben nog even wat. De vestjes op de tribunes. En jou hebt het over Jervin, hè? Dat is jouw liefde. Abe, zul je aanstrekken nog een gedicht toeval lezen. Ja. Dit is op de Cambuur-tribune. Wat je ervan vindt, luister maar even. Oké.
Ja. Ja. Nou, ja. Je bent een Jereveen-man, dus dit Ik was ben een Jereveen-man en dat ben ik al dik 50 jaar. Dus ik ben al dik 50 jaar. Maar uit het lijstje er even aan, Helly, is het dan creatief? Op mezelf wel creatief. Ja? Ja, dat vind ik wel. Je hoeft er inhoudelijk net mee eens te werden. Oké. En dat ben ik uiteraard ook net. Maar ja, als het insturen, Dan mag het. dan zou er best Dan- een dat is- kans werken dat het erin komt. Ja. Oké. Laten we even kijken naar wat jou rekken het. Ja. Wat jou de tasset het Ja. om eigenlijk dit te dwan. Want kun je dat nog wat even uitlezen hoe Abe jou eigenlijk rekken had? Ja, nou, ik ben een beetje te jong om Abe meemaakt te hebben, maar ik ken Abe wel uit de verhalen van zijn huid. Die gaan uit de beste Zwergwij op een fiets, naar het Veen op een fiets waarom, zou ik dat doen. En die zeggen Abe, en die kreeg als elke keer die het Abe jongen had, weer die hebt veranderd indruk. Die wedstrijd 6-5 tegen Ajax, 4-0 achter, 6-4 winnen. Dat is zelfs wat zij het heel graag over vertellen mocht. En dat ik dus nou ik nog aan het denken van, oh, dat is geweldig. En nu kwam ik op een kalender, ik ken wel eens een schroeverskalender was, hè, kwam het gedicht van Reinder van der Leestje over Abe. En dat is dit gedicht. En dat is voor mij, als ik dat nog goed herinner, weer zelfs op 27 november van dat hier, dat het gedicht op de kalender stond. Abe en die. Kuierend met de hoen terug gisteren geleden kwam ik die onverwacht zien in een rolstoel. Ik weer er op het veen bij die 6-5 Ajax, doet het nog net om die rot zitten ging. Het laatste jaloeren heb ik mezelf daar vergeten. Ingen wierst, maar het volk bezielde terug jem. Dat hier ik die ze wollen en matten, maar ik knikte alleenig en stapte voorbij. Nou maak ik bij dissen gewacht van mijn falen, in uitochte regels zonder spontaans. De kans die ik miste, wie de kans van de dag. En ik kan me dat helder voorstellen. Ik heb dat, zelfs het jet misschien een beetje dweperig, maar topsporters, maar ik filmmakers en screwers en beeldhouwers en schilders, die doen dingen dit je rijtje. Ja. En dat zou je soms ook wel eens in de meeste sissen vallen. En hij hier de kans om dat te sissen, en hij het net in, en later dacht ik het zitten man. En ik kan me die situatie zo voorstellen, want je wil ik net elke keer samen aanspreken. Nee. Maar ik denk wel dat wij als mensen die van cultuur houden, dankbaar zijn moeten voor mensen. Dit zou schreeuwen. Nou, ik kan de mensen oproepen. Er komt nou een e-mailadres onder in beeld. Als het goed is, ja, hier, dan kunnen mensen het naar thuis sturen als zij een idee hebben van poëzie bij sport. Tegen dank, Onne Dijkstra. Ze mij trouwens ook zelfs nou een nieuw gedicht maatje. Of zelfs een nieuw gedicht maatje, dat mag ik. Dank u wel. Wij zeggen aansen verder, want even wat oors, wij zeggen aansen bij een bijzondere ontmoeting tussen vluchtelingen en Frieske huishoudens. Dat wie dit weekend. En jou kennen de aanstwer in Sjen in Uzriegen. En dat draait al hier over meet and eat. Heel bijzonder, deze ek weer. Ja, we zullen het nou hebben over dit boek. Er viel genoeg te beleven van oud-Frieslandbank-directeur Douwe Keizer. Een boek over zijn leven in de Frieske zakenvrouw. Keizer, welkom. Ja. Ja, het is jou hebben flink aan typen west. Laten we eventjes naar Jute Dag gaan. Jou wien van, nevens mij van, wat ik even goed is, 89 en zo'n 90 wien jouw directeur van Frieslandbank. Dan ben je een man met een voorname positie, dan heb je statuur, dan ben je een bankdirecteur. En als je dan zegt naar de situatie nou, dan doe je haast net iets met de zee. Denk ik dat je een bankier bent, dat je op feestje komt, of wel? Nee, daar moet je voorzichtig mee wezen. Dat klopt. Ja, het is totaal veranderd. Maar ja, dat komt natuurlijk door de bankencrisis en een dankbaar gebruik wat de buitenwereld van maakt. Om bankiers natuurlijk als hoe moet ik het zeggen, slechte figuren, zondebokken uit te kiezen. En dat houden ze nog even vol natuurlijk, want economisch gaat het niet zo geweldig. Nee, maar klopt het net? Ten dele wel, ten dele niet. Kijk, om geld heen hangt altijd de waas van schijnheiligheid en je mooier voordoen dan je bent. En dat zit hem bij bankiers misschien, maar het zit hem ook wel bij een hoop relaties. Wat dat betreft. Nou, maar dan wil ik toch even naar een onderdeel van jouw boek. Want echt, je hebt echt alles beschreven. Je leven als louter, liefhadder. Je werkt bij de Kamer van Keephandel. Toen nog een echt instituut. Ja. Maar dan toch eventjes naar
die periode bij de Frieslandbank. Op een gegeven moment lees ik hier, en daar schrok ik van, dat er een jubileumfeest doen wordt voor 75-jarig bestaan. En dat werd aangetikt op 20 miljoen goenen. Daar schrok ik jou ook van. 20 miljoen goenen. Ja, is dat een gerust onthulling in dit boek? Nee, natuurlijk niet. En, Nou, ik vind het nogal schokkend. Ja, er staan meer schokkende dingen misschien in, of niet. Want ik heb niet een boek geschreven om echt onthullingen allemaal neer te schrijven. Want dan zou ik nog wel een paar andere dingen aan het licht kunnen brengen. Maar dit wist toch net in? Wat? Vol, dit wisten de meesten toch net? Nee, natuurlijk niet. Er staan meer dingen in die de mensen niet weten. Ook over het voetbal staan er ook dingen in. En over Abe die het publiek niet wist. Dat is ook een verhaal van mij. Dus nee, dit is een bedrag wat een van de diëteuren mij noemde. Waarschijnlijk op een moment dat hij daar toch wel enige moeite mee had. Ja, maar waarom schreeuw je het op? Ik heb verhalen geschreven waarvan ik vond dat het wel nodig was om eens een keer terug te blikken op een halve eeuw in Friesland. Ja. Want toen ik terugkwam in Friesland, toen ben ik eigenlijk grotendeels aan deze verhalen begonnen. Toen viel mij een paar dingen op. Ten eerste dat er in Friesland veel veranderd was. Leeuwarden was een studentenstad geworden. En ja, ik had altijd geschreven. Ik had vind ik, een indrukwekkende wetenschappelijke studie had ik net afgerond. En als je dan in Leeuwarden terugkomt, wil je nog wat om handen hebben. En toen dacht ik op een gegeven ogenblik, vrek, er is eigenlijk nooit een Pomerant in Friesland die schrijft over wat hij in Friesland heeft meegemaakt. Dat is echt gek, laat ik dat nou eens een keer doen. Nou, en dan schrijf je dit verhaal op, ik krijg al wat reacties binnen. Want over het algemeen is de Friese teneur van, je praat over koetjes en kalfjes, maar je noemt nooit man en paard. Nee, dat heb je dus nou die. En dat doe ik, ja. Maar is hier al een reactie op Kaam? Van, ik krijg wel wat reacties, ja. Want dat is toch wel schokkend, toch? 20 miljoen, je hem gewoon haast failliet. Jongen, als bankier moet je niet te veel over geld praten. Nee, maar het is haast hetzelfde wat we verzinnen, dat hier. Het ging er in één keer terug. Ja, dat is zo. Het was maar goed, je moet het wel in een perspectief zien dat het natuurlijk jarenlang voor gereserveerd was. Ja. Maar is het dat megalomane karakter waarvan ik eigenlijk net wist dat ik dat bij de Frieslandbank zou wieren, heb je dat vervolgens versaneerd in die jaren dat je daarna onder macht wien? En hoe kun je dat riemen met de periode die daarna komt, dat de banken eigenlijk altijd beticht worden van dit soort megalomane bedragen? We gaan er nog maar even heel kort op door. Kijk, de Frieslandbank zat in een wat moeilijk pakket natuurlijk. Het marktaandeel lag ergens tussen de 20 en 25%. En de Frieslandbank was door ontwikkelingen binnen het bedrijfsleven veel meer een spaarbank geworden. En de groei die er eigenlijk niet meer in zat en de winstgevendheid, dat werd toch voor een deel gefingeerd. Dus wat nodig was met name toch om de zaak om te draaien. Daarnaast speelde natuurlijk ook wel een rol de directie die er zat. Ja. En directeuren spelen bij banken een grote rol. Want tegenwoordig, de Nederlandse bank, die houdt constant de bank in het oog. En ze hebben daar nu ook de Bokito-proef aan toegevoegd. Ja. Jullie weten wat dat betekent natuurlijk. Hè? Ja, de Bokito-proef, dat betekent dat de DNB nu ook permanent de directieleden volgt op hun gedrag. Omdat zij vinden dat het gedrag van een bankier ook gevolgen heeft voor de bank zelf. En dat speelt ook bij de Frieslandbank. Maar jouw bank is uiteindelijk wel voort. Bestaat dat meer? Ja, opslokt. Doet dat je zeer? Natuurlijk doet me dat zeer. En ik word er ook constant op aangesproken. Dat weet ik in Amsterdam al. Nou, je zegt nou ook in, we hebben hier een filmpje dat de naam van de Gevels verdwijnt. Nou ja, kijk, de bank heeft wel de bankencrisis overleefd, terwijl alle grote systeembanken in Nederland gesteund moesten worden. Hè. Frieslandbank niet, die was een van de 3, NIP en Van Landschot en de Frieslandbank, die het nog overeind konden houden. Ja. In de jaren erop zijn er toch een aantal dingen gebeurd waarvan ik niet volledig op de hoogte ben. Daar doe ik geen uitspraak over, waardoor de situatie heel moeilijk wordt. En op een gegeven ogenblik heeft er ook de DNB daar een rol in gespeeld. Ja. Kijk, als meneer Knot vorige week in de Leeuwardenkrant verklaart dat er natuurlijk te veel concentratie en macht is bij een paar banken in Nederland, en vervolgens vertelt dat de kredietverlening aan het bedrijfsleven gemakkelijker moet en misschien een tussenvorm in bankieren moet worden gevonden, daar zakt mij de broek wel af. Ja. Want de Nederlandse bank heeft geen enkele moeite gedaan, heeft nergens aan medewerking willen verlenen om een Frieslandbank overeind te houden. Er zit nog wel vuur in jou, hè? Ja, dat zit. Ja. Weet je waar ik me ook dood en erger? En daar werd ik in Amsterdam op aangesproken, dat bijvoorbeeld een provincie Friesland geen poot heeft uitgestoken voor de Frieslandbank. Het is zelfs zo geweest dat ze 300-400 miljoen staan hadden en ze wist niet hoe gauw ze dat in een eerder stadium weg moesten halen.
En ze hebben toen de Frieslandbank in de problemen kwam, hebben ze nooit iets gezegd van hoe belangrijk de Frieslandbank voor de Friese economie was. Ze hadden bij wijze van spreken, het was geen haalbare kaart geweest, maar ze hadden gezegd we willen wel in het aandelenkapitaal deelnemen, zoals veel Duitse landen in hun banken hebben gedaan. Dan waren ze wel teruggefloten van DNB, maar hadden ze een gebaar gemaakt. Ja. Maar ze deden niets, helemaal niets. En in Amsterdam zeiden ze tegen mij, die Friesen is ook nog een slapzootje. Ze laten een van hun belangrijkste bedrijven laten ze zo zonder enige gerucht of wat dan ook, enig protest, dat ook zelfs de Rabobank op had gerekend, laten ze zo ter ziele gaan. Provincie, gemeente, Friese bevolking. Ja. Nou, dat heb ik dan maar bij deze maar even gezegd. Dat heb je zeker gezegd. Nou, er zit nog volle meer in te lezen, mensen. De passie van jou en hoe het verder ik maakt. Maar Friesland, we zullen nog praten, maar kom maar Pieter nog in met elkaar. Maar dit boek vol mooi memoires en verhalen. Ik ben wel even benieuwd naar wat voor reacties dat je kreeg. Oh, die komen allemaal nog. Die komen nog. Dat komt zeker naar jou. Ben je er bang voor? Nee. We hadden het nog over je uitspreken. Dat heb ik altijd gedaan. En ik noem man en paard. En in positieve en soms in negatieve zin, dat zeg ik. Ja. En dat doe ik voor een deel ook over mezelf. Oké, heren. Dus, bedankt. Maar ik heb Abe nog zien voetballen, jongen. Je praat er nog maar even verder. Ik zal even het oorzaakkondigen. Want onder de naam Meet and Eat wie er Arhoende Sneu een moeting tussen vlechtelingen en Frieske huishoudens. En dat gebeurde onder etenstafel. En Joet zorgen we hoe Petra Spithorst haar etes welkom hiet op haar wenark. We eten vanavond van alles wat. Wij zijn zelf eigenlijk helemaal niet van die koks. Dus we eten vanavond pizza. Volgens mij lust dat bijna iedereen. En we hebben salade met tortellini. En we eten lekkere salade met komkommer en tomaat en witte kaas. En brood erbij uiteraard met knoflookvetta, met olijfjes. Van alles wat. Pizza. Hoi. Pizza, niet vertellen hoor, dat we ze niet zelf gemaakt hebben. Dus niks belangrijker is dan je ergens welkom voelen. Je bent niet in je eigen land, niet je eigen taal, niet je eigen dingen. Ja, dan hebben we het nog maar niet over dat je in het feit zit dat je gedwongen wordt om te vluchten of in een vluchtelingscentrum zit of een tijdelijke opvang. Dus gewoon om mensen welkom te heten. Our boat? Yeah. I'm very happy. Yeah. I bring my children and my wife here in center this city. Oh, yeah. He see all this boat. He speak. Yeah. My father what have inside? I speak on this how. Sajid and Zaid. These two. Yeah, 11 Sajid? years. Yeah, Sajid. And Zaid 8 years. Yeah. Ik heet Said. Zaid. Ja, hè? Ik heet Petra. Petra. Yeah. Do they have any school when you are here in Leeuwarden now? No. My children now he waiting where he going to house. Yeah. We need house. In Arabic, how do you write his name? This in Arabic. This is in Arabic. Yes. When I come from Turkey, Greece, I do come to boat, small boat. Look. Pictures. Yeah. Look how is it coming. You know that. It's a grace. All very happy when he coming here. It's very happy all people. Well, in Holland we say eet smakelijk. Eet smakelijk. And then you can eat. This one is nice. We'll keep it here. You can eat it like this. Yeah. Nou, lekker. High five. Hey. Oh, mis! Ja, weet je wat het ook is? Je maakt kennis met ze en mochten ze nou in Leeuwarden blijven wonen, dan zijn ze hier uiteraard altijd van harte welkom. I just told them that you're always welcome. Yeah, I know. When I know you what stay in Leeuwarden. Yeah? I and my family very happy in coming to Leeuwarden. I see all people and all people at this school. With me, with all people. Now I forget my story inside Syria slowly. I forget. I and my baby is forget there. Now it is a new coming here. Now it is very happy. A new beginning. Yeah, a new beginning. Yeah. Happy for you. So happy.
Ja, prachtig dat. Hey, Annemarij, je bent er oneindig voor een man bij u voor die touwrubriek. Nou, Zeker. baan maar los. Juist, we hebben vanzelfs weer een Friesk op het dik. En dit keer wel heel letterlijk op het dik, want we kwamen deze auto's in. Ja, konvooi exceptioneel. Prachtige Franse uitspraak. Maar hoe zie je dat in het Friesk? Bjusterbaarlijk vervieren. Wat een prachtige niet. Ja. En je komt er vanzelfs ik zie pas op, zwengt uit. Nou, hoe zie je dat nou op zijn Friesk? Dat haar ze zo oplast. Denk erom, hij zwaait om. Ja, maar dit is in het Fries, wordt het wel vrij lang, hè, voordat je dat dan lezen hebt. Ja, Maar dat is mooi. weer. Ja, maar wel in het Friesk, dus dat is mooi. Stuur eens op, mensen. Dat is wel leuk. En wie een soort nice aanroene weekend. Juster wie het Friesk in de rugbank weer even actueel. Nou gaat het om het Donksilo-drama in Makkingeer. En de zaak wordt in Zwol wordt die houden. En dat had te krijgen met een verschouwing van taken van de rugbank. Ja, en dat zal wel vaker baren in de toekomst. Maar zoals we al wel weten is Friesk de tweede riekstaal. En maaien wij dus in het Friesk in de rugbank praten. Dat wie geen probleem in Ljouwert, maar ook bij in Zwol. Dus dan moet er een tolk erbij komen. Ja, en die tolk die heeft net een soort zuin, volgens mij, Juster. Vies het goed? Dat het keer zo? Of? Ja, het is een beetje nu. Aan de ene kant vind ik het prachtig dat wij het Friesk broeken maaien in de rugzeel. Dat rucht hebben wij in de rugzeel. Maar het is een beetje nu dat er dan tolk bij te pas komt. Maar aan de andere kant, als het om zulke heftige zaken gaat, is het wel heel bijzonder dat je dat in je mementaal wil maaien. Ja, oké. Nou, dat wordt vervolgen. Ja, en verleden week weer het 4 mei Fries-congres. Een congres speciaal voor docenten Friesk. Deputaire Sietske Poepjes weer er. Wij weer al je werkwinkels voor de docenten. En we hadden uitgebreid gewoon hoe serie 36. Want op het stuit werk je er al meer dan 3000 leerlingen. Maar spiksplinternijen digitale lesmethode serie 36. En daarmee rint het vak Friesk echt voorop. Want op een heel soort squalen hebben de leerling wel al een iPad. Maar bij een heel soort vakken kun je het eigenlijk nog heel net broeken. Nee, daar is het nou bij die? Ja, ik ga hem bij me. Kun je me even zien hoe het werkt? Nou, en het mooie is dat het dus bij het vak Friesk dus volslijn digitaal is. Het zit vol met alle muziekfragmenten, filmpjes, interactieve opdrachten. Het past het alle weer bij elkaar. We hebben tijdschrift Link wat erbij het squaltelevisie. Dus interactief, er zitten toetsen bij. Dus ik ken die zitten een heel soort orendocenten. Die ben je behoorlijk oegunstig ervan. Ja. En de hier toe films. Daar hebben we het vliegende week of vliegende keer ook over. Ja, klopt het. Ja, want vorige keer vertelde ik over mijn favoriete Frieske boek. En dat is op dit stuit is dat Zwarte Engels van Willem Scoorstra. En toen kwam Sto. Maar de primeur, hè? Ja, we mochten het zien. Ja, de trailer dat het boek dus verfilmen wordt. Dat is dus geweldig. En ik zit er nog even over na te denken. Want eens hebben we ook een hele rieke historie aan Frieske verfilmingen van Frieske literatuur. Ja, komt-ie. Janke, voor jou kijk ik het hier nog jet, maar ik kon net naar dit komen. Du hast mij aanschreeuwen. Gruttere ploeden als je me zo te binden net. Jem door het smarge werk van de Duitsers. Uitpraat. Scherbak. Voorstra. Wie heeft wethouder Jensma van? Geen vroegwierm die het knoppet en dolt en het toezoende had. Ik had vredemuis. Maar dat het zo'n grote smeer op wie, dat hier ik nooit dacht voordat het al hier gebeurde. Ja, Frieske films. Ja, de laatste van Orne Watman, Smeerlap, je zei het al, die we dus echt verfilmen, geweldig. En ik vind het heel bijzonder dat de nieuwe generatie filmmakers Friesk nou opstiert en zei van, wij gaan weer Frieske films maken. Dus dat is geweldig. Ja. Maar het kan ook oorsom, want bij de nieuwe dramaserie van Omroep Friesland, De Koers, is ook een boek schreeuwen. En in de tv-serie het Sieger, het fietser, de Haatral. Maar in het boek het Remco, het broerke, de Haatral. Ja. Dus die ben twee... dus dat was dan de man die het script schreeuwen heeft, Bart Kingma, het ik een boek erbij maken. Ja. En daarvan hebben wij met in en Omroep Friesland weer een GRUT-project maken. Dat is het leesbevorderingsproject. Leerlingen, 2400 leerlingen in Friesland gaan aan de slag met dit boek, met de tv-serie en met alle keer opdrachten erbij. Dus, en dat komt alle keer weer in serie 26. Oké, en we hebben er ook een primeur van. Yes. De trailer. Mooi. Hop, hop, doe maar! Ik denk dat sneu een winnenkist. Is dit alles, jongen? Die hebben dat ook weer mij, denk. Wat? Kak! Hij doopt het. 100 meter en dat je stroe in, hè? Het is topsport, ja? Zeker? Nou was het zin. Achterhoor, jongen! Ja, kom op! Eerst winnen. Die dream weer, maatje. Of het op, ja.
Dat was het. De koers van 1 december online. Ja, het klinkt dat spannend. Hey, dit wie hem alweer? Ja, nou, snel, hè? we gaan rap, maar nou weten we alles weer uit het Fries. Heren, Jim, tegen dank voor je verhaal. Ja. Dit wie bent. Ik dank Jim voor je komst naar de studio en jou voor het zien. En noffelijke jong verder. Ja, ik wil meer van weten wel. Ja. Het is even snel voorbij. Ja, hallo, daar ben ik weer. Hé, wat vervelend om te vertellen wat er morgen in Beent zit. Hé, is dat toch morgen in Beent? Gaat het door die nietes? Ja, ik ben benieuwd. Nou, dan moeten we hem zien. Ja, toch wel. Hé,